uiteindelijk had iedereen dit natuurlijk al een beetje aanzien komen. Ja, zowel Heerenveen als de provincie hebben natuurlijk al een paar jaar de tijd gehad om dit voor elkaar te krijgen. En dat laten ze achterwege. En dan krijg je zulke soort beslissingen als dit. Je bent een Fries. Het moet je toch wel een tikje pijn doen. Nou ja, tuurlijk zit er wel... Mijn emotie ligt natuurlijk wel bij Tialf. Maar ja, ik zie ook wel in dat ze gewoon kansen hebben laten liggen. En dat anderen dat oppakken en er gewoon wel voor gaan. En dat is spijtig. Ben je al op huizenjacht naar Almere? Nee, dat is een beetje te voorbarig natuurlijk. Op dit moment is het een voorlopige gunning. Heerenveen gaat sowieso gebouwd worden, wat er ook gebeurt met een Zoetermeer en een Almere. Dus op zich, ik heb daar niet zo'n haast bij. Ik kan me nog een advertentie in de Telegraaf herinneren. Was je helemaal voor Heerenveen? Ja, nou ja, goed. Ik ben natuurlijk nog steeds wel voor Heerenveen. Alleen, ja, ik zie ook wel in dat het uiteindelijk wel zo'n topsportbaan, dat wel nodig is in Nederland. En om dan... Kijk, uiteindelijk was dat natuurlijk ook wel een beetje een 5 voor 12 actie, weet je. Het werd de provincie een beetje heet onder de voeten. En misschien hadden ze wat eerder de samenwerking moeten zoeken. En dan was het in ieder geval een ander verhaal geweest. Irene, wat vind jij van de keus voor Almere? Het is een voorlopige gunning. Dus het is, Almere heeft deze strijd gewonnen. Wat ik daarvan vind, het belangrijkste is eigenlijk dat er een nieuwe baan komt. En met goede topsportfaciliteiten, met goede trainingsfaciliteiten, dat alles gewoon optimaal aanwezig is. En ja, of dat dan Almere of Heerenveen is, dat is mij eigenlijk een beetje om het even. Natuurlijk heb ik een heel mooi huis in Heerenveen en woon ik daar hartstikke prima. Dus het zou wat makkelijker zijn als het Heerenveen was. Maar ik denk niet dat een keuze, dat is niet objectief. Dus ik denk dat het belangrijk is dat de mannen die er objectief naar gekeken hebben, ik neem aan dat die daar alle wel overwogen over gedacht hebben. En ja, als het dan Almere is, dan verkassen we gewoon weer naar Almere. Maar gaat dan het hart ook uit het schaatsen? Want Friesland is het scheatshart, het kloppend scheatshart van Nederland. Ja, ik denk dat er wel meer mensen met een kloppend scheatshart zijn dan alleen de Friesen. Ik denk dat over heel Nederland wel zo geldt. En ja, je kan ook zien het voordeel dat Almere wat centraler ligt. Dat er misschien wat meer mensen een kloppend scheatshart kunnen krijgen ook buiten Friesland. Dus ja, er zijn allemaal voor- en nadelen. Tuurlijk, ik zou zelf het liefst in Heerenveen blijven. Ook omdat ik hou al van een beetje nostalgie en een baan die geschiedenis kent. En ik heb natuurlijk zelf ook hele mooie momenten beleefd. Dus wat dat betreft... Het gaat je wel een beetje pijn doen, als? Ja, goed, dan moeten we maar zorgen dat er in Almere mooie wedstrijden komen en nieuwe geschiedenis geschreven gaat worden. Maar goed, het duurt nog lang. Het is pas 2013 en voordat die baan er staat, eerst zien en dan geloven. Maar als er maar gewoon een goede baan komt met goede topsportfaciliteiten, dan maakt het mij niet zo heel veel uit waar het komt.